Het is goed voor het eerst dat LTO Noord een dag organiseert voor boeren uit de 3 ontsletten provincies. Het bondelen van de krachten is van groot belang om de uitdagingen van de toekomst om te kennen. Op dit moment wordt de sector gewoon wel een beetje in de hoek gezet. Dan is het direct wat door jou, dan terug op de inslijnen wij of zeg je van, je moet eens toch eens even berieden als we op het goede paard binnen. Daar is ieder individuele ondernemer zelf verantwoordelijk voor, maar eigenlijk kan je meer dan alleen. De bargensector en de melkveehouderij maakt je op dit stuit drege tijden tro. De prijzen zijn leeg en de toekomst onwis. Als wij een discussie hebben over de landbouwprijzen, gaat het heel vaak om melken. En dat vind ik wel wat jammer, want juist de bargenprijzen die ik hartstikke dreig. Dus ik heb een speciaal debat onvregen alleen nog maar over de bargenhouderij. Om nou eens te zien van de lange termijn wat we daar oplossingen van vinden kunnen. Ik in mindere tijden zullen de meeste boeren wel mogelijkheden. Maar het uitblijven van duidelijk oorheidsbeleid, hoe bigleaks het produceren van dong en oorzaken, zit aan het wes. De grootste bedreiging is denk ik de onzekerheid vanuit de overheid, misschien ook wel vanuit Europa, dat er geen duidelijke lijn komen. Wanneer denken we dat de overheid nou echt een keer besluiten nemen zal, waarop we als verschillende sectoren naar de toekomst weer werken kunnen. Automatisering, innovatie en verdwarsing binnen zaken dat elk maar dwaande is. Het verwerken van de dong op een boerderij dat droege meststof die het kunstdong vervangen kan, is nieuwsgierig. Dus je zou er nooit denken kunnen met die verwerking dat we de stikstof eruit halen. Dat we die zelf broeken bij wijze van spreken. Dat we dan geen stikstofkunstmest meer nodig hebben. En de fosfaat zou je zeggen kunnen. Nou, die exporteren we naar andere plekken in de Europese Unie. Want er binnen een soort Europese landen en gebieden die schreeuwen om fosfaat. Er is zeker geen pessimisme over de toekomst. Ik zie nog steeds wel degelijk toekomst van de landbouw. Ik ben verordeningen, maar mijn moet wel een beetje vol moed die toekomst ingaan.